Onlangs was er in Cultura een demonstratiemiddag van de Hobby Computer Club. Naast demonstraties werd er ook muziek gemaakt. En dat gebeurde, hoe kan het ook anders, op en door computers. Ik speel hier op een keyboard, een Yamaha. En ik heb deze keer juist het keyboard gekozen om aan de mensen te laten zien dat je voor weinig geld een leuk tweedehands keyboard kan kopen. En kijk, er zijn natuurlijk keyboards die kosten 4.000-5.000 euro, maar dat hoeft niet altijd. Je kan ook een goede tweedehands kopen via internet en het werkt perfect. Wel even kijken of de toetsen allemaal goed gaan, maar dat kan je wel bekijken. Eigenlijk verwacht je computerdemonstraties op zo'n dag en dus niet dat er op muziekinstrumenten gespeeld wordt bij deze club. Nou, in de HCC daar zit muziek in, hè? Dus zo, dat gaan we wat vertellen. Maar kijk, de HCC heeft meer dingen, hè? Er zitten ook Windows en allerlei andere dingen. En iPad, iPhone, Digimedia, hè? Fotofilm. Dus er zit van alles in. Dus elk wat wils. Leergierigen konden deelnemen aan workshops. Dan konden ze leren hoe je een videokaart of geluidskaart moet configureren. Maar het hoogtepunt was de 3D-printer. Met dit apparaat kan dat voornamelijk uit plastic. Maar andere apparaten, 3D-printers, kunnen natuurlijk op alle andere materialen ook. Ja. Is materiaal als ijzer ook te doen? Heel goed zelfs. En in veel gevallen als het een product uit ijzer geprint wordt, dan is een warmtebehandeling bijvoorbeeld niet meer nodig. Dus het kan zelfs goedkoper gedaan worden, in veel gevallen. Maar moet ik dan denken aan de prijzen bijvoorbeeld voor zo'n, ja, wat hier nou gemaakt wordt. Hier wordt zo'n klein vaasje gemaakt van plastic. Ja, dat kost natuurlijk vrijwel niks. Dat materiaal dat kost ongeveer 20, 25 euro de kilo. Dus zo'n vaasje, een paar cent. En als het dan materiaal ijzer was? Is het een heel ander verhaal. Daar weet ik eigenlijk te weinig van om daar zo'n uitspraak over te doen. Is dit nou een hobbyprinter of is dit een echte professionele? Dit is een printer die heb ik zelf vanuit een bouwpakket gemaakt, oorspronkelijk althans. En die wordt professioneel ook gebruikt, ja. Dus het verschil is niet zo groot. En de prijs? Van deze 600 euro. Dat is nog te doen, dus het heeft wel de toekomst? Ja, absoluut, absoluut. En het gaat eigenlijk veel verder dan zo even kort verteld kan worden. Maar we krijgen het er allemaal, ook thuis, mee te maken. En het zou mij helemaal niet verbazen als binnen 5 jaar toch 30-40% van de mensen er alleen hebben of er een graag willen hebben. Ja. Naast de 3D-printer was er ook een demonstratie 3D-tekenen op de PC. We vonden iemand die een kleine demonstratie wilde geven hoe dit in zijn werk gaat. Ik teken met de computer portretten en landschappen. Als waren het foto's, maar dan in zijn geheel in de PC. Zoals ze dat ook doen bij reclames, bij reclamebegidsen, bij landschappen, bij noem maar op. Alles wat met fotografie kan, dat kan hier ook. Alleen maak je het model en de landschappen zelf. Dus een Pamela Anderson die kan heel goed aangepast worden? Ja, die kan helemaal worden aangepast. Niet alleen achteraf in Photoshop, maar ook qua bewegingen en qua dans en dergelijke. Is het mogelijk om een klein stukje te laten zien? Ja, je kunt wel een aantal dingen laten zien. Hier zie je bijvoorbeeld het model. Ik kan er dus omheen draaien, zodat je echt kan zien dat het in de ruimte is. En je kunt ook zien dat het helemaal computerwerk is. Zeker als ik wat inzoom, kun je dus zien dat ze helemaal als draadraam zie. In deze manier helemaal in detail is weergegeven en opgezet. Dus zo zit ze dus helemaal in elkaar. Dat lijkt me nogal werk om zoveel draadjes te maken. Ja, dat is heel veel werk. Van echte modellen wordt het ingescand. Maar bij sommige gevallen wordt het dus inderdaad helemaal op de hand gedaan. Zoals mijn buurman die hiernaast zit, die maakt dus op dit moment eenvoudige dingen. Maar je kunt er heel ingewikkelde dingen maken. Maar bijvoorbeeld bij auto's en dergelijke, ja, wordt het natuurlijk in de fabriek zo gedaan. In het productieproces, dus dan heb je die gegevens ook voorhanden.
Niet alleen nieuwe technologie passeerde de revue, ook oude technieken kwamen aan bod. Kent u ze nog? Small film, een oude techniek die niet veel meer gebruikt wordt. Tijd dus om de filmrollen te digitaliseren. Nou, wat wij voornamelijk doen is het inscannen van small film. En na het inscannen van de film gaan wij het ook nog restaureren, dat je de optimale kwaliteit hebt. Dus wij zijn met deze apparatuur die wij hebben, hebben wij zeg maar de maximale kwaliteit bereikt die er op dit moment mogelijk is. Hoe lang duurt dat ongeveer, zo'n film? Nou, een film inscannen duurt even lang als de film, zoals de film duurt. Hè. Zeg maar een film, smalle film van een half uur duurt ook een half uur inscannen. Het restauratieproces duurt voor een half uur film zo ongeveer tussen de 5 en 9 uur. Maar dat is een automatisch proces. Dus daar hoeven we niet bij te zijn. Bij het scannen zelf, daar willen we graag bij zijn. Omdat we de kwaliteit van de scan willen blijven controleren. Dat we het niet nog een keer over hoeven doen. U bent nou aan het scannen? Nee, ik ben nu niet aan het scannen. Ik heb hier alleen een voorbeeld hoe een ongerestaureerde film eruit ziet en een gerestaureerde film. En daar zie je de duidelijke kwaliteitsverschillen. Ze hebben natuurlijk een heleboel small film nog liggen, lijkt mij. Ja, daar ligt nog heel wat. En er is ook nog heel veel vergeten. Dus mensen komen er langzaam achter dat ze nog films hebben. En die ze graag nog een keer willen zien. Nou, dan blijkt dat ze geen projector meer hebben. Of de lamp is stuk. Nou, als je het dan digitaliseert, dan heb je je archief weer compleet, je familiearchief. En er waren ook bekende filmers aanwezig, zoals Gerrit uit Man bij het Hond. Hij gaf een demonstratie 3D macrofilmen. Geen zorgen, er markeert niets aan uw toestel. Dit zijn de 3D beelden die Gerrit al maakt. Daar is eigenlijk een speciale bril voor nodig.